Door nog 2 puntjes. In de eerste plaats met betrekking tot de raadslieden ook en de heren Harms en Susebeek. We hebben een wijziging telassenlegging gehad. En dat heeft u ook op schrift gekregen. Maar de mensen in kwestie hebben dat nog niet uitgereikt gekregen. Dat zal vandaag gebeuren, daar heeft u geen bezwaren tegen. Dan zullen we dat als zodanig opvatten. Hoeven we daar weinig over te zeggen. En het... Nee? Niks. Goed, dan worden die wijzigingen ook toegelaten. En ik neem aan dat u ook goed vindt dat we gelijk verder gaan. En dan het tweede wat ik wou zeggen is, maar dat zal waarschijnlijk niet van toepassing zijn. Maar mocht u aan uw vragen worden gesteld. En dan kijk ik naar alle mensen hier op de eerste rij. En u uiteraard op de voorrij. U bent niet het antwoorden verplicht, maar dat wist u al. Dan is het... de wijzigingen worden even uitgereikt. En dan is het woord aan het Openbaar Ministerie voor het requisitoor. Dank u wel. Welkom alle overige aanwezigen en de achtbare griffier, verdachten en alle raadslieden. Strafrechtelijke onderzoeken krijgen een willekeurige naam toegewezen binnen een bepaald thema. En bij onderzoeken van de Landrecherche is het thema loopvogels. Onderzoek aan Westroes is vernoemd naar de struisvogel. Een loopvogel waarover gedacht wordt dat hij zijn kop altijd in het zand steekt. Dat de struisvogel niet kan of wil zien wat er allemaal om hem heen gebeurt. Maar dat is helemaal niet zo. Dit lijkt slechts zo op een afstand. Want eigenlijk is de struisvogel, de avestrus, gewoon aan het eten van de grond. Eten van wat het land hem biedt. De struisvogel heeft dus helemaal niet zijn kop in het zand, dat lijkt alleen maar zo. De struisvogel weet precies wat er om hem heen gebeurt. En dit is eigenlijk een onbedoelde beeldspraak voor voormalig minister Benny Zevinger. Want als wij zijn verklaringen moeten geloven, zag hij helemaal niets. Hij had zijn kop in het zand. Hij zag niet wie hem geld gaf. Hij zag niet wie hij als minister erfpachtrechten uitgaf. Niet wie naast zijn bureau stond. Maar volgens het Openbaar Ministerie had Zevinger helemaal niet zijn kop in het zand. Hij zag alles wat er om hem heen afspeelde. Hoe hij en anderen dicht in zijn omgeving illegaal profiteerden van het land Aruba. Een korte zijstap. In 2018 is door de Centrale Bank van Aruba een onderzoek gedaan naar het vertrouwen van de Arubaanse bevolking in haar overheid. Specifiek corruptie. Uit dat onderzoek blijkt slechts dat 1% van de Arubaanse bevolking denkt dat er geen corruptie is in Aruba. Uit dat onderzoek vallen allerlei conclusies te trekken en dat zullen wij ook hier niet gaan doen. Maar deze uitkomst, die 1%, laat wel zien wat voor een invloed handelen van ambtsbekleders, ambtenaren en ministers heeft op het vertrouwen van de bevolking. En vertrouwen is essentieel, onmisbaar voor een overheid om te kunnen functioneren. Het land Aruba is opgebouwd door haar eigen trotse bevolking. En hieruit is een regel gegroeid, bijna een traditie. Inwoners van Aruba, de bevolking die het eiland heeft opgebouwd over verschillende generaties, hebben recht op zo'n stuk grond. De uitgave van dergelijke stukken grond, dus het uitgeven van erfpachtrechten, dat zou voor iedereen gelijk moeten zijn. De gronden worden uitgegeven zonder commercieel oogmerk door de Arubaanse gekozen regering. En tegenover deze regel staan zeer grote financiële belangen. Zeker op het gebied van commercieel vastgoed, hotels, toerisme en alle florijnen in dollars die daarmee gemoeid zijn. Want wie dit systeem van dichtbij of van binnenuit kan gebruiken, kan misbruiken, kan erg rijk worden. Zonder hier ook maar wat voor te hoeven doen. Onderzoek Avestrus is een cocktail van het bovenstaande. Een prominent,
toenmalig minister die vanuit zijn positie zijn vrienden stinkend rijk heeft laten worden. En zonder dat zij, de verdachten, hier enige inspanning voor hoefden te verrichten. Zij hebben alleen een luisterend oor bij minister Sevinger moeten regelen. Zijn hand om het stempel en zijn handtekening te kunnen zetten. Wat daarvoor nodig was, was een gullegift in de broekzak van deze minister Sevinger. En hier tegenover stond een voorkeursbehandeling die voor niemand anders was weggelegd. En dit alles heeft sommige personen, hier aanwezig als verdachten, miljoenen opgeleverd. Zonder vaak ook maar een schep aan te raken of een steen te leggen. Onderzoek Avestrus is ook een verhaal van zeldzame, ongegeneerde zelfverrijking van een kleine groep mensen rondom voormalig minister Sevinger, inclusief Sevinger zelf. Maar laat heel duidelijk zijn, dit is geen verhaal wat enkel en alleen in Aruba voorkomt. Zoals u kunt zien uit de jurisprudentie die we aanhalen, gerechtelijke uitspraken, komen vergelijkbare zaken voor in alle uithoeken van het Koninkrijk der Nederlanden. Van Roermond tot Sint Maarten, van Den Haag tot Curaçao, maar zeker ook, helaas, Aruba. Het Openbaar Ministerie is zich daarbij zonder meer bewust van de grootglas waaronder het onderzoek ligt. Hoezeer dit onderzoek, en ook deze zitting, leeft in Aruba. Aruba kijkt en luistert letterlijk mee. Deze zitting is om deze reden alleen al dan historisch ongekend openbaar. Daarom vinden wij belangrijk dat alle toehoorders begrijpen wat het verwijt is dat het Openbaar Ministerie maakt richting de verschillende verdachten. Wij zullen dit requisitoor dan ook beginnen met de samenvatting van deze verwijten en de omstandigheden waarin deze hebben plaatsgevonden. Deze samenvatting zal niet uitputtend of volledig zijn. Vervolgens zullen wij een uitgebreide juridische uiteenzetting geven van alle bevindingen in het strafdossier Avestrus, als de wijze waarop deze feiten strafrechtelijk gekwalificeerd moeten worden op grond van wetgeving en rechtspraak. Dit zal een uitgebreid en gedetailleerd betoog worden, mogelijk met wat herhalingen, al hebben wij dit zoveel mogelijk proberen te vermijden. Maar deze uitgebreide juridische kwalificatie van de verdenkingen is wel de kern van het requisitoor. Want het Openbaar Ministerie zou uiteenzetten en betogen dat de vervolging tegen al deze verdachten enkel en alleen is aangevangen en voor u gerecht is gebracht omdat deze verdachten artikelen uit het Arubaanse wetboek van strafrecht hebben overtreden. Dat is de enige reden dat het Openbaar Ministerie deze strafzaak aan u voorlegt. Alle mogelijke verwijten, vanuit verdediging of verdachte zelf, dat er sprake zou zijn van een politieke vervolging en dat het Openbaar Ministerie ze laat gebruiken voor politieke spelletjes, werpen wij dan ook ver van ons. Dit requisitoor zal duidelijk maken dat het Openbaar Ministerie en ook de Landsrecherche zonder enige vooringenomenheid hun taak zorgvuldig en terdege hebben uitgevoerd. De Landsrecherche heeft daarbij een gedetailleerd en volledig dossier aangeleverd. De professionaliteit, integriteit van de Landsrecherche is daarbij zonder twijfel prijzenswaardig. Hoe de Landsrecherche onder zo'n grote druk het strafrechtelijke onderzoek Avestrus heeft uitgevoerd is indrukwekkend. De Landsrecherche is een organisatie waar Aruba trots op mag en ook moet zijn. De samenvatting van het onderzoek Avestrus waar het nou om gaat in een paar bladzijden. Het OM zou bijna meer dan 119.000 personen, eigenlijk de inwoners van Aruba, getuigen kunnen oproepen om te verklaren hoe traag en stroperig het uitgiftesysteem is van erfpachtterreinen in Aruba. Aanvragen voor commerciële erfpachtterreinen moeten ingediend worden bij de Directie Infrastructuur en Planning, de DIP. De behandeling van deze aanvragen kan vele jaren duren. Ook erkend door alle verdachten eigenlijk hier op zitting, mocht er überhaupt een reactie komen op die aanvragen. Vele Arubanen hebben ook het gevoel dat het bijna onbegonnen werk is om door deze molen heen te moeten. Maar in onderzoek Avestrus is er een kleine groep, dicht om voormalig minister Sevinger heen, die er geen enkel last van lijkt te hebben. Zij krijgen alles wat ze vragen. Erfpachtterreinen worden binnen enkele dagen na de aanvraag op een presenteerblaadje aangeboden. En het enige wat ze hiervoor moeten doen,
is een papiertje inleveren op het bureau van toenmalig minister Sevinger. Die Sevinger zorgt er dan vervolgens persoonlijk voor dat al deze aanvragen spoedig en zonder enige problemen door de ambtelijke molen gaan. Dit, dus de aanvragers, waren zelfs mensen die ook als ambtenaar direct voor Sevinger werkten op zijn ministerie. En het gaat hier om vele miljoenen florien die door verschillende verdachten zijn verdiend. En wij hebben als Openbaar Ministerie weinig zaken meegemaakt waar personen zo snel rijk zijn geworden met zo weinig inspanning en zo weinig ondernemingsrisico. Ter illustratie. Verdachte Suzebeek verkoopt via een van zijn vennootschappen zijn erfpachtrecht, verkregen via zijn goede vriend Sevinger, binnen een paar dagen door. Wat heeft hij hiervoor moeten doen? Een paar brieven en formulieren invullen. Niet meer. En hiervoor ontvangt die Suzebeek 1,4 miljoen florien van de uiteindelijke koper van het erfpachtstuk. En dit geldbedrag heeft hij vervolgens op een buitenlandse bankrekening gezet. Op deze bankrekening, en het volledige bedrag wat erop staat, 1,3 miljoen, daar heeft het OM beslag op gelegd. En wij zullen u ook verzoeken later dit geldbedrag verbeurd te verklaren, zodat geld hopelijk weer ten goede komt van de Arubaanse samenleving. Verdachte Mansour ontvangt ruim 1,3 miljoen dollar. Verdachte Werleman ontvangt bijna $1 miljoen. Verdachte Núñez ontvangt ruim 8 ton in US dollar. Dit voor de verkoop van aandelen in een vennootschap waar zij nooit iets mee hebben gedaan. Behalve dus een aantal handtekeningen bij Sevinger ophalen. Verdachte Arends ontvangt omgerekend 750.000 florien voor de verkoop van 2 lege vennootschappen. Daarnaast zijn in het onderzoek nog een aantal bekende vastgoedondernemers. Het gaat om verdachte Harms en Pristine Real Estates en Biemans, wiens aanvragen wel erg snel en ook in een voordeel zijn afgehandeld door Sevinger in persoon. Maar uit onderzoek Avestrus blijkt dat de toegang tot minister Sevinger wel een prijs had. Vele 10.000 florijnen giften aan Sevinger zien wij langskomen in onderzoek Avestrus. Een drankrekening van $8.000 wordt voor hem opgepakt in het Holiday Inn Hotel door de eigenaar van het hotel. Volledig betaalde woningen, volledige verbouwing aan de woning van Sevinger van meer dan 75.000 florien. Een nieuwe tuin wordt aangelegd bij die woning. Een nieuwe sportschool wordt voor hem betaald. Een volledig op maat gemaakt hekwerk wordt vanuit de Verenigde Staten geïmporteerd voor Sevinger. Een envelop met geld, zo dik als een bankpas, wordt bij de Sevinger afgeleverd voor zijn bewezen diensten. En de rekening hiervoor wordt uiteindelijk betaald door het land Aruba en haar bevolking. Maar hoe wordt alles geregeld dan? Via allerlei schimmige vennootschapconstructies worden hiervoor, dus door de verdachte, valse voorstelling van zaken gegeven. Zij doen voor alsof zij daadwerkelijk de projecten gaan ontwikkelen waarvoor zij een aanvraag ingediend hebben bij de minister. Maar al snel blijkt dat alles erop is gericht om deze opties of erfpacht direct en voor veel geld door te verkopen. Verkoop aan partijen die iets niet hadden wat zij wel hadden. Toegang tot de minister. En deze toegang is erg veel geld waard. Maar wie zijn deze personen dan? Simpel gezegd is het een groep die de aanvragen deed in 2 op te delen. Enerzijds een groep bekende vastgoedondernemers die aan Sevinger giften hebben gedaan om Sevinger als minister goed te vriend te houden. Dit met de intentie om een voor hen gunstige behandeling te krijgen van deze minister. Dit zijn voornamelijk Pristine Estates, verdachte Harms en verdachte Biemans. Deze partijen hebben ook daadwerkelijk de projecten ontwikkeld, die hebben ze aangevraagd bij Sevinger. Maar daartegenover zat een andere groep, uit de kring van Sevinger, die niet tot nauwelijks enige ervaring hebben met de ontwikkeling van vastgoed. Althans, voordat minister Sevinger minister werd. Het gaat hier om een ambtenaar die werkzaam is als adviseur voor Sevinger, verdachte Suzebeek. En verdachte Suzebeek, die ondanks zijn salaris voor een fulltime baan als ambtenaar slechts 3 uur per week hoeft te werken voor minister Sevinger. Of voor voormalig radio-dj en loodjesverkoper verdachte Arends. Iemand uit de rijke familie die zichzelf omschrijft als ondernemer, verdachte Mansour.
maar verder heel weinig daadwerkelijk lijkt te ondernemen. Een voormalig statenlid, bedrijfsgenoot en voormalig adviseur van Zevinger, verdachte Werleman, en diens partner, verdachte Núñez. En deze laatste groep heeft er alles aan gedaan om een rookgordijn op te trekken om de ware aard van de illegale handelen te verhullen. En dat is niet gelukt door het indrukwekkende werk van de Landsrecherche. Wat wel is gelukt, is dat zij op illegale wijze kostbare erfpachterijen in handen hebben gekregen via Zevinger. Dit ging via omkoping van de minister en oplichting van het land Aruba, vals in geschriften. En verdachte Abad, voormalig lid van het managementteam van de DIP, en verdachte Avery, de voormalig chief of staff van minister Zevinger, hebben hierbij een essentiële rol vervuld naast Zevinger zelf. En daarnaast wordt verdachte Zevinger ook verduistering verweten van geld, toebehoorende aan de stichting Fundación Corazón Verde, hierna stichting FCP. Dit is een stichting die is opgericht voor het ophalen van donaties voor de politieke campagne van Benny Zevinger zelf. Zevinger onttrekt ruim 11.000 florijn aan de stichting voor vliegtickets voor zijn vrouw. Afsluitend worden diverse verdachten ook witwassen verweten. Te weten Zevinger, Suzebeek en Harms. Witwassen is het voorhanden hebben, dan wel verhullen, van crimineel verkregen vermogen. En dit gaat zowel om de opbrengst profijt verkregen uit de omkoping van Zevinger, als het verhullen van het werkelijke steekpenningen die zijn betaald aan Zevinger door Suzebeek. Dan komen wij tot een aantal algemene opmerkingen en constateringen. Voordat wij verder gaan, willen wij een aantal algemene stellingen naar voren brengen. Stellingen die essentieel zijn bij uw beoordeling van de feiten in deze strafzaak. Stellingen die ook worden onderbouwd door bevindingen in het dossier. Ten eerste, A. Zevinger wist voor de uitgave van de opties of erfpachtrechten binnen Avestrus wie hierachter zaten. Want als wij Zevinger zelf moeten geloven, was zijn ambtsperiode in mist gehuld. Hij tekende wel stukken, maar hij had geen idee wie erachter zaten. Dat vindt het Openbaar Ministerie ongeloofwaardig. Volstrekt onaannemelijk en dit wordt ook tegengesproken door bevindingen in het dossier. En let wel, Zevinger wist naar eigen zeggen tot aan zijn verhoor bij de Landsrecherche in 2001 niet wie er achter de aanvragen zaten. Leoncita Arends, Zevinger had geen idee. Dit terwijl verdachte Avery, de chief of staff van Zevinger, nog een paar weken geleden op zitting verklaarde dat hij Zevinger meermaals had gesproken over de aanvragen van deze Arends. Arends belde daarbij tot vervelens toe naar het bureau van minister Zevinger om te vragen hoe nou de voorstond met alle aanvragen. Arends staat op vakantiefoto's met Zevinger in New York. Getuige Hissing, dat is de secretaresse van Zevinger, verklaart ook dat Arends bij Zevinger op kantoor kwam. En daarbij komt Arends op het Openbaar Ministerie nou niet bepaald over als een muurbloempje die aanvraag in stilte en anonimiteit bij de minister onder de deur zou doorschrijven. Suzebeek, de politiek adviseur van minister Zevinger. Zijn fietsvriend die hij al meer dan 20 jaar kent. Zijn broer, zoals Zevinger zegt. Suzebeek en Zevinger spreken vaak zaken met elkaar, zeggen ze. Specifiek ook vastgoedontwikkelingen. En de enige noemenswaardige vastgoedontwikkelingen die Suzebeek echter doet, heeft Suzebeek verkregen uit erfpachtrechten uitgegeven door Zevinger. En juist in die periode dat Suzebeek en Zevinger elkaar zo vaak spraken en zagen. Suzebeek die de deur plat liep bij het kantoor van Tsu, de voormalig teamcoördinator bij de DIP, om te vragen hoe het allemaal voorstond met al zijn aanvragen. En verdachte Suzebeek wordt ook specifiek genoemd in de aangifte uit februari 2018. Het is ook dan ook totaal ongeloofwaardig dat Zevinger op geen enkel moment op de hoogte was dat Suzebeek achter de verschillende aanvragen zat. Wat betreft Harms. Harms kende Zevinger al vele jaren van andere projecten. Verdachte Harms verklaart dat Zevinger wist van een van zijn aanvragen. Hij, dus Harms, was toen in persoon naar Zevinger gegaan op zijn bestuurskantoor. Harms zegt ook dat hij regelmatig in de bestuurskant
kantoor aanwezig was bij vergaderingen. Het is dan ook totaal ongeloofwaardig dat Zevinger niet op de hoogte was dat Harms, dan een van zijn zonen, achter de aanvragen zat. Werleman, ook een aanvraag in onderzoeksdossier Damira, was jarenlang ter beschikking gesteld aan het bureau van het toenmalig minister Sevingers adviseur. Werleman die aanvragen deed, liep dus al jaren rond op het kantoor en het ministerie van Sevinger waar hij de aanvragen deed. Mansour. Mansour is betrokken bij de jeugdafdeling van de AVP. Zijn vader is een goede bekende van Sevinger naar de verklaring van Sevinger. En daarbij zijn ook videobeelden online te zien op YouTube waar Sevinger en Mansour amicaal naast elkaar zijn te zien. Stelling 2. Sevinger wist wel degelijk van wie hij allemaal donaties ontving. Sevinger verklaart namelijk zelf dat hij geen idee had. En let wel, het OM zegt niet dat Sevinger op de hoogte was van alle donaties die hij in de afgelopen jaren kreeg. Maar zeker wel van de substantiële donaties die hij kreeg van Harms en Pristine Estates. Daarvoor waren de bedragen van deze donaties gewoon veel te groot. Harms doneert meer dan 92.000 florien en Pristine Estates doneert 40.000 florien. En de timing van deze donaties is ook te opvallend. Daar gaan we later op verder. En nog los van het feit dat Harms op zitting aangeeft na te zijn gebeld namens Sevinger of hij nog meer donaties zou doen. C. Directeur Dip, D66-akkoord, ga nu medewerken. U heeft het vaak gelezen en het is vaak hier besproken op zitting. Het OM ziet dit als instructie aan de Dip. Tijdens het onderzoek is gebleken dat aanvragen die op het bureau van Sevinger terechtkomen door Sevinger worden doorgestuurd met de notitie: directeur Dip, D66-akkoord, ga nu medewerken. Of vergelijkbare tekst. Wij zien dit als een instructie tot uitvoering aan de Dip. Dit volgt zowel uit de verklaring van de getuigen, dan wel verdachten, voornamelijk Abad zelf, als de machtsverhouding tussen de Dip en minister Sevinger. De instructies werden daarbij ook daadwerkelijk uitgevoerd. Dip met de opmerking dat het voor de bewezen verklaring niet van belang is dat de Dip niet kon afwijken van de instructie. Iets wat Abad overigens wel verklaart. Het doorgeleiden van de aanvragen door die minister is per definitie aan te merken als een voorkeursbehandeling. Met deze algemene beschouwing in uw achterhoofd willen wij graag de volgende zaakdossiers met u bespreken, waarbij ik het woord overgeef aan mijn collega. Dank u wel. Zaaksdossier Elenat gaat over oplichting en valsheid in geschrift. Elenat is in tijd het eerste bedrijf in het onderzoek Avestruz waarbij Arends betrokken is. Arends, Richardson, Avery, Abad en Sieveringer worden in deze casus oplichting verweten en voor Arends en Richardson komt daar valsheid in geschrift bij. Voor Avery, Abad en Sieveringer valt deze zaak ook onder een ambtsmisbruik. Hoe zit dit zaaksdossier in elkaar? De eerste aanvraagbrief van het perceel 3867 is van Elenat van 13 februari 2013, ondertekend door Franke als directeur van Elenat. Franke geeft aan dat hij de brief op verzoek van Arends heeft ondertekend. Zij had hem aangegeven dat er nieuw beleid was en vertelde Franke hoe het proces moest gaan. Volgens Franke zou het ook geen zin hebben om een verzoekbrief in te dienen bij de Dip, want daar kom je immers niet verder mee. En dat kunnen we zo langzamerhand ook wel vaststellen na dit hele onderzoek. Arends ging het verzoek indienen omdat zij de contacten had met Sieveringer. Franke, had zelf geen toegang tot de minister. Arends moest het proces ook al via Sieveringer doen. Want, zoals Franke stelt, als zij de normale weg via de Dip zou volgen, waarbij hij aan allerlei voorwaarden moet voldoen voor een aanvraag, dan zou zij ook niet in staat zijn geweest om daaraan te voldoen. Vandaar dat zij direct naar het bureau van de minister is gegaan. Arends had immers geen enkele ervaring met het ontwikkelen van een project en had daar ook het kapitaal niet voor, al dus Franke. Enkele maanden later, op 2 mei 2013, wordt het bedrijf Elenat pas opgericht. Dit is dus maanden
na de eerste aanvraagbrief die is opgesteld. Activiteiten in Elenat zijn er niet, los van een aanvraagbrief voor een terrein. Op 22 januari 2014 worden de aandelen overgedragen aan Arends. En Arends is vanaf dat moment ook als aandeelhouder betrokken in Elenat. Op 10 maart 2014, dus ruim een jaar nadat de aanvraagbrief is opgesteld en op het moment dat Arends alle aandelen in bezit heeft, wordt de eerder genoemde aanvraagbrief van februari 2013 ingediend bij het bureau van de minister. Deze brief is rechtstreeks bij het bureau van de minister ingediend. En nog op dezelfde dag geeft Sievingen akkoord voor deze aanvraag. Er is geen documentatie bij de DIP aangetroffen waaruit blijkt dat er gevolg is gegeven aan deze aanvraagbrief van Franke. Het is niet duidelijk waarom er geen gevolg aan is gegeven. Was dat omdat Franke misschien nog onder de brief stond? Hoe dan ook, in augustus 2014 legt Franke zijn directeurschap neer van Elenat. En land blijkt er meer vaart te komen in het proces. Richardson wordt als directeur van Elenat aangesteld. Een bijzondere directeurswissel kan worden gesteld, want Franke is een aannemer met jarenlange ervaring op het gebied van het ontwikkelen van projecten. Maar wordt ingewisseld voor Richardson, die geen enkele ervaring heeft op het gebied van het ontwikkelen van projecten. Vreemd, want Arends was toch, zoals hij zelf zegt, juist van plan om een project te ontwikkelen. Een beetje ervaring daarmee zou dan ook wel handig zijn. En zelf heeft zij die immers ook niet. Maar Richardson is niet alleen naar voren geschoven als directeur om een beetje ervaring op te doen, zoals Arends zelf wilde ons doen geloven. Arends wilde zelf ook niet als directeur optreden. Ze heeft aangegeven dat ze een politieke kleur had waar ze last van zou kunnen hebben. Let wel op, last niet van Sievinger bij het verkrijgen van een erfpacht. Daar werkt het juist wel in haar voordeel. Maar last van de pers en de beeldvorming over haar persoon als zou blijken dat ze te veel erfpachten op haar naam zou krijgen. Iets waar volgens Avery al veel over geklaagd werd bij het bureau van de minister, dat de familie Arends wel heel veel erfpachten op naam kreeg. In de tijd die volgt op de directeurswissel is Arends naar eigen zeggen bezig met het zoeken van investeerders voor haar project. Of er met investeerders is gesproken en wie dat dan zouden zijn, wordt door Arends niet verhelderd. Ook directeur van het bedrijf Richardson kan daar weinig over verklaren. Zij geeft de zitting alleen aan dat zij bezig was met directeurszaken, zoals het brengen van brieven naar de bank en het aannemen van de telefoon. In hoeverre dat tot projectontwikkeling zou moeten leiden, blijft onduidelijk. Getuigen die in het dossier voorkomen hebben geen van allen ooit met Richardson gesproken. Kortom, we zitten in deze fase nog steeds met een lege vennootschap die geen enkele activiteit heeft. In ieder geval zeker geen activiteit als het gaat om het ontwikkelen van een project. De enige activiteit die er te zien is dat Arends in deze tijd, september 2014, in plaats van het zoeken naar investeerders, bezig is om de aandelen in Elenat weer door te verkopen. Waarbij ze voordoet dat het bedrijf Elenat al in het bezit is van een optie op een erfpacht. En in die zoektocht is daar allereerst Barreno. Hij verklaart dat Arends had aangegeven dat zij familieterreinen in een bezit had die zij wilde verkopen. En om deze samenwerking en hulp van Barreno vast te leggen, is door hem in september 2014 een Concept Finder Fee Agreement opgesteld en in november 2014 een Concept Arrangement Fee Agreement. De inhoud van deze overeenkomst is volgens Barreno afgestemd met Arends. In deze concepten is reeds verwerkt dat het bedrijf Elenat een optierecht op het perceel met het nummer 3867 had, wat door het land van Aruba was gegund. Iets wat op dat moment nog niet zo is. Maar kennelijk is Arends er genoeg van verzekerd dat zij deze wel gaat krijgen, middels haar contacten bij het bureau van de minister. En bij die contacten, daaronder bevindt zich ook Avery, waar zij zich tot vervelens toe blijft melden en blijft aandringen. De samenwerking tussen Barreno en Arends gaat uiteindelijk niet door. Maar Arends werd op meerdere paarden in haar zoektocht naar verkopers van haar aandelen. Op 7 oktober 2014 wordt een non-disclosure agreement gesloten tussen Elenat, ondertekend door Richardson en Arends enerzijds en Van Heusden anderzijds, die zich richt op een aandelenoverdracht. In deze overeenkomst wordt gesproken over de optie die Elenat door het land gegund zou zijn op dat perceel 3867. En zoals gezegd, deze optie was er nog helemaal niet.
Opmerkelijk is dat door Van Heusden, waar ze dan mee in overleg is, in juni 2013 zelf ook al een aanvraagformulier is ingediend voor precies hetzelfde formulier bij de DIP. Maar daar is nooit wat mee gebeurd. Ook met zijn aanvraagbrief bij de minister van april 2014 is niets gebeurd. Dit terwijl dat toch volgens het beleid van het DIP wel gemoeten zou hebben. In dat beleid staat immers vermeld dat het verzoek volgens een FIFO-systeem in behandeling zal worden genomen. Maar voor Van Heusden geldt dat systeem blijkbaar niet. Zo blijkt maar weer dat aanvragen bij de DIP weinig zinvol is en dat via de minister zinvoller is, maar je moet dan wel de juiste mensen kennen. Want de aanvraagbrief van Van Heusden aan de minister is ook niet verder gekomen. Het is dus essentieel dat je mensen kent. Abad verklaart ter zijde ook dat het zin heeft om via de minister te gaan. Als er dan een akkoord wordt gezet, dan gaat hij er ook mee aan de slag. Ook al liggen er dan nog aanvragen die al langer geleden bij de DIP zijn ingediend en die nog wachten op antwoord. Van Heusden verklaart over de genoemde overeenkomst dat hij op zoek was naar een terrein aan de Sasakiweg en dat hij te horen had gekregen dat Elenat dit terrein in de aanbieding had. Vandaar dat hij deze overeenkomst met Arends had gesloten. De koop is uiteindelijk niet doorgegaan omdat de prijs, rond de 500.000 gulden, die door Arends werd gevraagd, te hoog was. Maar ook omdat de ontwikkeling van het terrein niet kon zoals hij voor ogen had. Iets wat hij overigens niet van Arends of van Richardson of de advocaat van Arends te horen had gekregen, maar iets waaruit hij zelf achterkwam in navraag bij de overheid. Arends en haar advocaat waren alleen bezig met het snel verkopen van de aandelen en het benadrukken bij Van Heusden dat hij vaart moest maken omdat er nog meer potentiële kopers waren. Van Heusden had een termijn van 2 maanden gekregen van de advocaat van Arends voor het definitief maken van de aandelenkoop. Van een gezamenlijk optrekken door Arends met Van Heusden voor het ontwikkelen van een project, en dus iets wat zou gezegd kunnen worden als het zoeken naar een investeerder, is geen sprake. Uit de genoemde overeenkomsten die met verschillende partijen zijn opgesteld, dan wel zijn besproken, blijkt eens te meer dat de intenties van Arends enkel waren om de aandelen van Elenat te verkopen. Niet het zoeken van investeerders die samen met haar een terrein zouden willen ontwikkelen. En daartegenover staat dat voor de kopende partij de aandelen van Arends enkel interessant zijn wegens de optie die verkocht wordt, die in Elenat zit. Althans, een optie waarvan Arends op dat moment voordoet dat Elenat daar al beschikking over heeft. En de waarde van de aandelen in Elenat en de koop ervan is dan ook geheel gebaseerd op die erfpachtverkrijging van het terrein. Want verder is Elenat een lege huls die voor niemand aantrekkelijk is. De ontkenning van Arends dat zij in het najaar van 2014 al van plan was om haar aandelen te verkopen, moet toch ook voor haar tegen beter weten in zijn. Haar verklaring dat ze op dat moment nog steeds op zoek zou zijn naar investeerders is dan ook volstrekt ongeloofwaardig. Ondanks dat er vanuit Arends en Richardson klaarblijkelijk geen enkele intentie is om een project te ontwikkelen, worden er aan de hand van de door Avery verstrekte concepten nieuwe aanvraagbrieven van Elenat opgemaakt. Wederom voor het perceel 3867. Deze brieven kunnen worden aangemerkt als valse brieven. Dat wil zeggen brieven waarbij sprake is van valsheid in geschrift. De aanvraag voor een terrein zou erop gericht moeten zijn om de erfpacht te verkrijgen van een terrein dat je zelf wil ontwikkelen. Speculeren met terrein is immers wat door iedereen bij de DIP en het bureau van de minister wordt afgekeurd. Als je niet zelf wil ontwikkelen, maar je doet dat wel zo voor in de aanvraagbrieven, dan zijn dat valse aanvraagbrieven waarin onjuiste informatie staat. Op een aanvraagbrief die op 11 november 2014 rechtstreeks ingediend wordt bij het bureau van de minister, wordt op dezelfde dag het akkoord van Sevinger gezet. Dat wil zeggen, Avery heeft, zoals door hem verklaard, de opmerking akkoord conform gaan uw medewerking in overleg met Sevinger op de aanvraagbrief gezet. En Sevinger heeft vervolgens ondertekend. Avery en Sevinger hebben dus contact over deze aanvraagbrief. Avery wist dat deze aanvraagbrief van Arends kwam. Het bedrijf Elenat kende hij verder namelijk niet, zoals hij heeft verklaard. En Avery heeft het met Sevinger besproken. Kortom, iedereen wist hoe de vork in de steel zat. Daarnaast is er een aanvraagbrief die op 29 december 2014 door Sevinger werd ontvangen en ook dezelfde dag wordt geaccordeerd. Duidelijk is dat deze brieven niet voldoen aan de voorwaarden die in het beleid van de DIP staan. Er is geen beschrijving van het project
Geen inzage in financiering, helemaal niets. Desondanks krijgen deze brieven een akkoord van de minister en gaat Abbad ermee aan de slag. Na het akkoord van Sievinger volgt op 14 januari ineens een wijzigingsverzoek van Every aan Abbad om het terrein met nummer 386 te wijzigen in 3866. Een wijziging die van Every komt. Maar deze wijziging zal ermee te maken hebben dat het terrein dat Arends heeft aangevraagd kort daarvoor al was vergeven aan haar broer. Dus Arends moest wel iets anders krijgen en daar had het bureau van de minister mee geholpen. Every en Arends hebben in deze tijd veelvuldig telefonisch contact met elkaar, als ook Every en Abbad met elkaar contact hebben. En Every heeft ook verklaard dat die contacten ook over de aanvragen gingen. Every verklaart dat de wijziging waarschijnlijk op instructie van Sievinger was. Dat kan ook afgeleid worden uit de brief van Abbad van 22 januari 2015, waarin hij schrijft dat Sievinger hem op 29 december 2014 heeft geïnstrueerd om Elenat de mogelijkheid te bieden tot het realiseren van haar plannen om een project te ontwikkelen op perceel 3866, het nieuwe nummer dus. Deze instructie van Sievinger heeft Abbad ook nog eens expliciet vermeld in de ministeriële beschikking, die op 27 januari door Sievinger is ondertekend. Een instructie die niet in elke MB staat. De stukken zijn daarnaast met een spoedstempel voorzien. Over de reden waarom er spoed op deze brieven is gekomen, wordt vanuit de verdachte geen duidelijkheid gegeven. Wat we wel weten is dat Arends de enige is die spoed heeft bij het verkrijgen van een ministeriële beschikking voor de optie. Zij is immers druk met het verkopen van haar aandelen en daarvoor zou de optie wel handig zijn. Zonder die optie is de vennootschap namelijk leeg en de aandelen van Arends niets waard. De verzochte spoed wordt in ieder geval ook geleverd. Het akkoord is er binnen een mum van tijd en even zo snel stuurt Every een mail aan Arends met daarin de tekst voilà madame. Een mail die volgens Every waarschijnlijk een opdracht van Sievinger is gestuurd. Kijkend naar deze gang van zaken kan geconcludeerd worden dat in december 2014 aanvragen zonder onderbouwing worden ingediend, maar desondanks met de nodige spoed in behandeling worden genomen. Stukken achter deze aanvragen en het verzoek om wijziging ontbreken. Nergens blijkt uit dat voor een van de aanvragen aan de voorwaarden voor het verlenen van opties, zoals in de brochure van de DIP werd vermeld, wordt voldaan. Maar het maakt kennelijk niet uit wat Arends en Richardson verzoeken, want uiteindelijk krijgen ze toch wel iets. In de aanvraagbrieven gaat het nog om een erfpacht voor commerciële doeleinden met luxe appartementen. Maar ze krijgen een kantoor-bedrijfspand. Samenvattend wordt dus een ander perceel toegekend dan verzocht. Heeft het perceel een andere bestemming dan waarom werd verzocht? En was er geen enkele onderbouwing of plan verstrekt ter onderbouwing van dit alles? Op deze manier wordt het beleid van de DIP wel heel erg tot een wassen neus gemaakt. De DIP en het bureau van de minister gaan er in ieder geval vrij argeloos mee om als het om de aanvragen van Arends en Richardson gaat. Kort na het opstellen van de ministeriële beschikking wordt deze door Richardson bij het BID opgehaald, bureau interne diensten. En dezelfde dag wordt nog door Lermarios een bedrag van 10.000 gulden op de rekening van Arends gestort als aanbetaling op een factuur. Vervolgens wordt op 30 januari 2015 een share purchase agreement, een SPA, gesloten tussen Arends en Lermarios, waarin 100 aandelen van Elenat voor een bedrag van 555.000 gulden worden overgedragen. Bij deze overeenkomst is een kopie van de ministeriële beschikking tot verlening van de optie van de erfpacht gevoegd. Daarbij moet op worden gemerkt dat deze MB niet is voorzien van leges, zegels of een dienststempel van de DIP. Dat kan ook nog niet, omdat die kosten van de leges nog niet betaald zijn. Het zal dus de MB zijn die Arends alvast van Every had gekregen. Enkele dagen na de verkoop van de aandelen stort Lermarias een bedrag van 480.000 gulden op de rekening van Arends. En diezelfde dag treedt Richardson af als directeur. En zo komt er een einde aan de korte betrokkenheid van Arends en Richardson bij de vennootschap Elenat. Een betrokkenheid die voor Arends een jaar en voor Richardson nog geen half jaar heeft geduurd en die op geen enkel moment heeft bestaan uit het daadwerkelijk uitvoeren van projectontwikkeling op terreinen of ook maar de intentie daartoe. De vennootschap was leeg en de interesse om een project te ontwikkelen was net zo leeg. Arends had deze vennootschap alleen nodig
voor het krijgen van een erfpacht, omdat het nou eenmaal makkelijker is om via een vennootschap te regelen en zo kon ze haar naam buiten schot houden. En via een vennootschap was het ook de enige manier om snel winst te maken met de optie. En dat is haar gelukt. De grove winst kon Arends realiseren doordat zij goede contacten had bij het bureau van de minister en daardoor binnen no time een optie op een erfpacht wist te regelen. Ze viel Avery en Sievinger lastig met haar verzoeken. Er zijn daartoe de nodige contacten vast te stellen. Haar verzoek kon zonder een gedegen onderbouwing worden ingediend. Haar aanvragen voldeden niet aan de beleidsregels van de DIP die in het kader waren opgesteld. Sievinger, Avery en Abbad hebben zonder toetsing aan het beleid of zonder toetsing aan oprechte intenties of enkele kritische blik, maar met verzochte spoed gedaan wat Arends en Richardson nodig hadden en dat hebben zij verschaft. Iets wat voor anderen niet haalbaar is en al zeker niet binnen deze tijd. Iets wat Abbad ook weet dat dat niet haalbaar is. Het was immers zijn DIP waar de vele aanvragen lagen te wachten die nog nooit een reactie hadden gekregen. En desondanks leidde hij de aanvraag van Arends en de verzoeken van Avery en Sieveringen in dit verband moeiteloos door het proces. De conclusie in zaak dossier Elenot. Er is op basis van het vooraanstaande sprake van een samenweegsel van verdichtsels en listige kunstgrepen. De verdachte namen daarnaast in betrouwbare hoedanigheid van minister of overheidsambtenaar of projectontwikkelaar aan. Die leidden tot een voorkeursbehandeling van Arends, waarbij het land bewogen werd tot afgifte van de optie aan Arends, waardoor zij in korte tijd flink winst kon maken met de verkoop van haar aandelen, zonder ooit de intentie te hebben gehad om zelf te gaan ontwikkelen. Het gaat in deze zaak om verschillende oplichtingsmiddelen, hetgeen volgens de Hoge Raad geen beletsel hoeft te zijn voor uw bewezenverklaring. Oplichtingsmiddelen kunnen betrekking hebben op gedragingen die niet altijd scherp van elkaar te onderscheiden zijn. Er kunnen zich gevallen voordoen waarin hetzelfde gedrag van de verdachte meebrengt dat er meerdere oplichtingshandelingen worden ten laste gelegd en ook bewezen worden verklaard. De rechter hoeft niet te kiezen uit die oplichtingsmiddelen, omdat de keuze voor de strafrechtelijke betekenis van een bewezenverklaring niet van belang is. Bij de strafbaarstelling van oplichting gaat het er voorts niet slechts om dat het vertrouwen wordt beschermd tegen het vermogensnadeel dat iemand uit oplichting leidt, maar meer algemeen ook het vertrouwen dat het publiek ten behoeve van het maatschappelijke en economische verkeer tot op zekere hoogte mag stellen in de oprechtheid waarmee anderen deelnemen aan dit verkeer. In de onderhavige zaak is te zien dat de gedragingen van verdachten tot diverse oplichtingsmiddelen leiden. Bekend is dat Arends en bekende is van Sievinger een nauwe contacten had met Avery. Bij het volgende blijkt dat Sievinger, Avery en Abbad het voor het zeggen hebben als het gaat om de uitgifte van terreinen en dat zij daar allemaal een rol in hebben gespeeld. Ieders rol is ook van belang om het geheel te bewerkstelligen. De nauwe en bewuste samenwerking tussen deze personen is daarmee gegeven. Hoe de samenwerking tussen Sievinger, Abbad en Avery was, is ook te lezen in de verklaring van Tsu, die een tijdje in het managementteam van de DIP heeft gewerkt. Hij verklaart dat hij Avery en Abbad als zijn meerdere zag. Avery zette druk om bepaalde adviezen te schrijven. En als Tsu geen positief advies zou schrijven, dan zou Abbad dat doen. Of zette Abbad Tsu onder druk om bepaalde adviezen te schrijven. Abbad en Avery zaten op een hoog niveau en konden zelfs adviezen schrijven voor de minister al, dus Tsu. Abbad had zijn eigen kantoor en betrok geen andere medewerkers van de DIP in de sommige zaken. Pas later werd dan duidelijk welke terreinen aan wie waren verstrekt. Door de verdediging is naar voren gebracht dat de voorwaarden in het beleid van de DIP voor het verkrijgen van een optie niet al te strikt moeten worden gehanteerd. En ook niet werden gehanteerd. Ook in het verleden niet. Maar ook als ik daarvan uit zou gaan, maakt dat het in onderhavige zaken niet anders. Feit blijft dat de DIP beleid heeft over hoe de optie en daarna de erfpachtverlening zou moeten gaan. En feit blijft dat Arends en Richardson daar met hun aanvraagbrieven niet aan voldeden. Maar belangrijker, de regels zouden juist moeten waarborgen dat alleen personen met oprechte en serieuze intenties voor het ontwikkelen van een project een erfpacht zouden krijgen en dat er niet gespeculeerd zou worden met terreinen. Dat is de gedachte achter deze regels. En dat zou toch ook de ondergrens moeten zijn van de beoordeling van een aanvraag. Maar de intentie om zelf te ontwikkelen had Arends niet, op geen enkel moment. De intentie om te speculeren des te meer. Maar ondanks de intenties van Arends hebben Sievinger, Avery en Abbad haar aanvraag in behandeling genomen. En hebben haar een voorkeursbehandeling gegeven voor het verkrijgen van de optie om de erfpacht. En later op de erfpacht. Zij kon dit omdat ze de juiste contacten had. Anderen kregen deze behandeling simpelweg niet.
Personen die oprechte intenties hadden, worden op deze manier gedwongen dure aandelen kopen in lege vennootschappen te doen om een optie op een erfpacht of een erfpacht te kunnen verkrijgen. Want zelf aanvragen heeft geen zin. Het vertrouwen dat het publiek mag stellen in de oprechtheid waarmee aan het maatschappelijk en economisch verkeer wordt deelgenomen, is door het handelen van deze verdachte ernstig geschaad. En dit klemt des te meer nu het hier gaat om overheidsfunctionarissen en zelfs een minister, waarvan juist mag worden verwacht dat zij betrouwbaar en transparant optreden, zodat de bevolking kan vertrouwen op deze overheid. De oplichting is voor Arends, Sievingen, Every en Abbad bewezen. Ook voor Richardson is dat bewezen. Zij had duidelijk weet van de vennootschap en de inhoud daarvan, of beter gezegd de leegheid van deze vennootschap. Ze is directeur gemaakt door haar moeder omdat ze naar eigen zeggen niet veel met haar naam op de voorgrond wilde staan. Richardson was daarmee bekend. Zij heeft daarmee bewust haar moeder afgeschermd en de positie van directeur ingenomen, zonder dat zij enige ervaring had op het gebied van projectontwikkeling. Ze heeft als directeur haar handtekening geplaatst onder de nodige formulieren en aanvraagbrieven en heeft stukken weggebracht en opgehaald. Zij wist dat Elenat aanvragen deed voor terreinen en heeft nooit enige actie ondernomen om daadwerkelijk daarmee aan de slag te gaan. Met al deze wetenschap heeft Richardson nauw en bewust samengewerkt en bewust de aanmerkelijke kans aanvaard dat het lastenleggende feiten zouden worden gepleegd. De rol die zij heeft vervuld kan in samenwerking met haar moeder worden aangemerkt als een nauwe en bewuste samenwerking die maar als die reden als medepleger kan worden geduid. Aan Arends en Richardson is tevens de vastzetting geschriften lasten gelegd. En zoals hiervoor reeds genoemd hebben Arends en Richardson in hun aanvraagbrieven van Elenat bij Sievinger en Every ingediend om een stuk erfpacht op hun terrein te krijgen. Deze aanvraagbrief kan worden aangemerkt als een geschrift dat tot bewijs van enig feit dient. Deze aanvraagbrief is immers ook een noodzakelijk stuk om tot erfpachtverkrijging te komen. Arends en Richardson hebben de aanvraagbrieven gebruikt om valselijk de indruk te wekken dat zij zelf middels het bedrijf Elenat een erfpacht wilden krijgen en omdat zij een terrein zouden willen ontwikkelen. Maar zoals al herhaaldelijk al gezegd, deze intentie hadden zij nimmer. Daarmee kan worden bewezen dat zij valselijk gebruik hebben gemaakt van deze aanvraagbrieven door deze aan de DIP en Sievinger voor te leggen. Voor Sievinger, Every en Abbad kan op grond van het voorstaande ook bewezen worden dat zij handelden in strijd met hun ambt en dat zij dit misbruikt hebben. En daarover later meer. Ik ga door naar zaakdossier Deschamps. Na het succesvol binnenhalen van een forse winst heeft Arends duidelijk de smaak te pakken. En gaat zij een half jaar later alweer aan de slag met de vennootschap Deschamps. Nog voor de vennootschap is opgericht op 30 september 2015... wordt er door de directeur van Deschamps, mevrouw Winterdal, bij brief van 20 augustus een aanvraag ingediend voor een terrein te Wajaka. Deze aanvraagbrief kwam volgens de stempels zelfs al binnen voordat de brief maar gedateerd was. Binnen op het kantoor van Sievinger. Arends is naar oprichting de enige aandeelhouder van het bedrijf en Winterdal staat als directeur geregistreerd. Winterdal weet daar zelf overigens maar vrij weinig van. Zij hoeft alleen maar handtekeningen te zetten. En ook met deze aanvraagbrief wordt wederom de valse indruk gewekt dat de aanvragers zelf een terrein willen ontwikkelen. Vals, want we weten inmiddels dat Arends niets doet aan projectontwikkeling. Winterdal in ieder geval zeker niet. De aanvraag ziet op het terrein met bestemming commerciële doeleinden. En volgens de aanvraag zal op een later moment nog een gedetailleerd businessplan en een schetsontwerp worden ingediend. Mooi, want dat zou kunnen duiden op serieuze intenties van de aanvrager. Maar het is er dan nog niet. En dat het er niet is, wordt kennelijk als niet relevant weggedaan door Sievinger, want hij zet zijn handtekening met akkoord op de aanvraag en stuurt deze door naar de DIP. En om het toch nog maar eens te benoemen, dat is op zijn minst onmerkelijk. Want het was Sievinger zelf die in zijn derde verhoor bij de Landsrecherche verklaarde dat mensen niet alleen maar een stuk terrein kunnen aanvragen zonder dit toe te lichten. Er moet op zijn minst een omschrijving worden gegeven van het te bouwen project. Klopt, komt overeen met het beleid van de DIP. Daar staat in waar de aanvraag aan moet voldoen. Maar ondanks dat de aanvraag daar niet aan voldoet, wordt deze aanvraag geaccordeerd en doorgestuurd. In voorrang op alle andere wachtenden bij de DIP. De DIP gaat er volgens mee aan de slag, want dat is nou eenmaal wat Abbad doet met aanvragen die met het akkoord van de minister binnenkomen. Op 30 oktober wordt door de middel van een door Sievinger ondertekend ministeriële beschikking een optierecht verleend op een tweetal domeingronden met de kadastrale nummers 2312 en 2314.
Opvallend is dat 2 terreinen werden verkregen terwijl er slechts 1 was aangevraagd. Wederom wordt aan het bedrijf van Arends meer toegekend dan waarom is gevraagd. Op zitting is uitgelegd dat we daar niet zo zwaar aan moeten tillen, omdat het om kleine terreinen gaat die dicht bij elkaar liggen en dat het allemaal niet zo onlogisch is. Maar het is wel onlogisch. Het feit blijft immers dat er nog helemaal niets bekend is over wat deze aanvragers dan willen gaan doen met het stuk terrein. Er is geen schetsontwerp, geen bouwtekening, geen idee van hoe groot het project dan zou moeten worden en niet eens een omschrijving wat er ontwikkeld zou worden. Dus waarom dan toch 2 terreinen, ook al zijn het maar hele kleine? Door Abbad wordt in zijn schrijven aan Sievinger, waarbij Abbad een concept ministeriële beschikking aan Sievinger aanbiedt, gerefereerd aan een gesprek met Winterdal dat in dat kader gevoerd zou zijn. In dit gesprek zou Winterdal het verzoek nader hebben gespecificeerd en zou het gaan om een complex met appartementen en winkels. Echter geeft Abbad aan dat hij niet meer met Winterdal gesproken heeft. En dat komt overeen met de verklaring van Winterdal, die ook zegt nooit met Abbad of met iemand anders van de DIP gesproken te hebben. Dat Winterdal niemand heeft gesproken en geen idee had wat het plan was van de aangevraagde termijnen, dat wil het OM wel aannemen. Zij was immers niet degene die de kar trok bij Deschamps, dat was mevrouw Arends. Abbad verklaart in zijn 6e verhoor bij de Landsrecherche dat hij zichzelf nog heeft afgevraagd hoe het nou kon dat iemand als Winterdal een terrein kon aanvragen. Hij had dit zelfs nog met Sievinger besproken. Maar daar blijft het dan bij. Er werd geen gevolg aan gegeven. Het was ook niet Winterdal die het terrein nodig had, het was Arends. De informatie over wat er ontwikkeld zou worden, zou dan van Arends moeten zijn gekomen. Dat zou kunnen, want zij is degene die contact heeft met Sievinger en andere betrokkenen bij de overheid. Andere personen die handelen namens Deschamps zijn er niet. En die ook niet op de hoogte of betrokken waren bij deze aanvraag. Of, andere mogelijkheid, er is geen informatie geweest en er wordt voorgedaan in de brief dat er uitleg is gegeven over het ontwikkelde terrein om de schijn naar de buitenwereld te wekken dat het allemaal volgens de regels gaat. Winterdal wordt dan in de brief genoemd omdat Arends buiten beeld moet blijven. Opties, maar het kan allemaal, maar het wordt niet duidelijk. Maar hoe het ook is gegaan, in alle gevallen kan de conclusie worden getrokken dat Arends wederom een voorkeursbehandeling heeft gekregen. Wederom kan zij een niet onderbouwde aanvraag doen die niet voldoet aan de voorwaarden van de DIP voor het verkrijgen van een optie. En wederom krijgt zij meteen een ministeriële beschikking op haar aanvraag, terwijl anderen wachten en wederom krijgt zij meer dan gevraagd. En vervolgens wordt, zoals we weten bij Arends, haar aanvraag met spoed behandeld. Het begeleidend schrijven bij de conceptministeriële beschikking wordt namelijk van een spoedstempel voorzien. De vaart moet er maar weer in blijven en daar helpen Sievinger en Abbad weer bij. Want de spoedstempel moet van hen zijn. Arends kan het immers niet doen. Sievinger en Abbad zijn ook degenen die verantwoordelijk zijn voor het proces en degenen die het proces in gang zetten en houden. Het enige wat Arends kan doen is spoed benadrukken en de druk erop houden en dat doet ze. Dat Arends ook spoed heeft is duidelijk, want volgens Lin zijn in juni 2015 de onderhandelingen voor de verkoop van de aandelen in Deschamps al gestart. Juni 2015, dus maanden voordat de aanvraag voor de optie wordt gedaan door Deschamps en zelfs maanden voordat Deschamps zelfs maar is opgericht, beginnen de onderhandelingen al. En ook hier gaat het wederom om een zoektocht naar personen die aandelen willen kopen en niet om investeerders zoals Arends ons wil doen geloven. Hieruit kan al afgeleid worden dat er voor Arends, ook met het bedrijf Deschamps, nooit een intentie is geweest om het terrein te ontwikkelen. Dat de onderhandelingen voor de verkoop van de aandelen waar Lin over verklaart daadwerkelijk waren begonnen, blijkt onder meer uit de verklaring van Henriques. Hij verklaart dat Lin aan hem en zijn zakenpartner Poco Galinha in september-oktober 2015 het bedrijf Deschamps heeft gepresenteerd. En dat het bedrijf een optie had op een terrein bij de luchthaven. Een optie die Deschamps dan nog niet heeft. Hè? Maar Arends wist natuurlijk wel dat het voor haar geen moeite zou zijn om die wel te krijgen. Het zou gaan, volgens Henriques, om een aandelenoverdracht in het bedrijf. Te vinden in de stukken in het dossier. Er zijn e-mails tussen Lin en Henriques van 22 oktober 2015... waarbij onderhandeld wordt over de prijs van de aandelen. En dit is dus ook de reden van de spoed die Arends had bij het verkrijgen van de ministeriële beschikking. Het is namelijk haar aandelen al aan het verkopen en de kopers willen zekerheid dat die optie in de erfpacht er ook gaat komen. Lin verklaart daarover dat de kopers documentatie wilden van de optie, omdat zij anders geen koop zouden sluiten. Arends moet die documenten regelen en Arends legt de druk erop bij Abbad en Sievinger
En zij handelen daarna. Alles gaat er in rap tempo door. En het beleid van hun eigen DIP wordt door Sievinger en Abbad met gemak weer naast zich neergelegd. De onderhandelingen leidden dan uiteindelijk tot een overeenkomst van aandelenoverdracht op 11 november 2015 tussen Arends en Poco Galinha, enerzijds en anderzijds. Waarbij de aandelen in de Champ aan laatstgenoemde worden overgedragen voor een bedrag van 356.000 florien. Feitelijk zijn er nog geen 2 weken verstreken nadat Sievinger en Abbad de stukken voor de ministeriële beschikking hebben uitgewisseld met elkaar en waarbij Sievinger zijn handtekening heeft gezet. Het koopbedrag van de aandelen is gebaseerd op de waarde van de terreinen, want de Champ had verder niets. Kopers zijn dus bereid een fix bedrag te betalen voor de aandelen in een leeg bedrijf. Het is duidelijk dat het zelf verkrijgen van een erfpacht voor de kopers vrijwel onmogelijk is. Het is immers volstrekt niet logisch om een dergelijk hoog bedrag te betalen voor aandelen in een vennootschap als je zelf door middel van een eenvoudig briefje, zonder onderbouwing of plan, gratis binnen 1 dag een optie zou kunnen regelen bij de minister. Te meer niet als je bedenkt dat deze kopers van de aandelen personen zijn die wel de intentie hebben om daadwerkelijk het terrein te ontwikkelen. Juist zij zouden toch een positief akkoord moeten krijgen van Sievinger en door de DIP een voortvarend werk. Juist zij zouden zich toch niet hoeven te begeven op de markt van aandelenoverdrachten van lege vennootschappen van vrienden en bekenden van de minister. Oftewel de markt waarin gespeculeerd wordt met terreinen. Maar zij moesten dat wel. Zij hadden immers geen ingang bij de DIP of de minister en zij staan in de wacht. Terug naar de Champ. Zoals gezegd wilde de kopers zekerheid dat de optie ook was verkregen en dat het erfpacht uiteindelijk ook echt zou worden verkregen. In de overeenkomst van aandelenoverdracht is vermeld dat de Champ het optierecht op het terrein in Boyaca heeft verkregen en bij de overeenkomst is de kopie van de MB ondertekend door Sievinger op 30 oktober 2015 gevoegd, waarbij het optie op de erfpacht op het terrein is verleend. Deze ministeriële beschikking wederom niet voorzien van zegels voor de lezers en er zit geen stempel op van de DIP. Wederom is Arends dus in bezit van een ministeriële beschikking voordat deze bij de DIP is geweest en voordat alles is betaald. Een echte ministeriële beschikking kan ze ook niet hebben, want die kan ze pas krijgen na de betaling van de factuur van de ministeriële beschikking en dat is op dat moment nog niet gedaan. De lezers worden overigens ook buiten de termijn die de DIP daarvoor stelt betaald, maar ook daar wordt voor mevrouw Arends een uitzondering gemaakt en wordt het beleid gepasseerd. Haar contacten bij het bureau van de minister hebben Arends al een ministeriële beschikking verstrekt. Dat kan, want Arends heeft contacten. Dat blijkt ook uit de inhoud van de aandelenovereenkomst. De kopers willen immers niet alleen de zekerheid van het verkrijgen van de optie, maar ook de uiteindelijke erfpacht en alles wat daarbij hoort. En dat gaat nou eenmaal makkelijker als je contacten hebt binnen de overheid. In de overeenkomst van de aandelenverkoop staat als voorwaarde opgenomen dat de seller, Arends in dit geval, will make every effort through her contacts with the government and or the minister involved, meneer Sievinger in dit geval, to assist and collaborate with obtaining the necessary permits, such as the building permit and, if necessary, an extension of the option right. En daarmee is het kern van het dossier avestrooes gegeven. Zonder contacten bij de overheid en de minister ben je nergens. Wacht je af en ga je voor een hoop geld lege vennootschappen van vrienden van de minister kopen die wel een optie wisten te krijgen. Want ondanks dat Arends haar aandelen heeft overgedragen, zij zal nog als spil moeten fungeren om het verkrijgen van de erfpacht uiteindelijk vlot te bewerkstelligen. Dat weegt ook mee in de prijs. Na de aandelenoverdracht is op 13 november 2015 een bedrag van $40.000 op de rekening van Arends in Miami gestort. Ondanks dat Arends haar aandelen heeft verkocht, blijft ze betrokken zoals overeengekomen. Via haar contacten bij de overheid moet zij regelen dat uiteindelijk erfpacht wordt verkregen. Ze heeft op het moment ook nog niet het hele bedrag ontvangen van de aandelenovereenkomst, van de aandelenverkoop, omdat zij dus nog zaken moet regelen. Dat komt pas nadat de erfpachtakte is verleden bij de notaris. Ook tot die tijd blijft Winterdal als directeur te boek staan. Waarvan we weten dat dat eigenlijk Arends was, omdat Winterdal alleen handtekeningen heeft gezet en Arends zelf uit beeld moest blijven.
Na de eerste overboeking op de rekening in november van Arends, in november 2015, wordt dit bedrag eigenlijk voor een groot deel door haar opgenomen contant. Daarover later nog meer. Na het verkrijgen van de optie start de fase van het verkrijgen van een erfpacht. In die fase moet aan diverse voorwaarden worden voldaan. En te zien is dan dat er diverse stukken worden aangeleverd. De stukken komen van de hand van de kopers van de aandelen. Dus niet van Arends, maar ze worden wel via haar ingediend. En naar aanleiding van het indienen van deze stukken wordt 24 maart 2016 door Abat een positief advies aan Sievinger gestuurd over de uitgifte van de erfpacht voor de 2 terreinen aan Deschamps. Hij geeft aan dat er geen bezwaren zijn en dat er middels door Deschamps, dat wil zeggen de kopers van de aandelen dan eigenlijk, aan alle voorwaarden is voldaan. Op dezelfde dag wordt de brief geaccordeerd door Sievinger. En wat volgt is de erfpachtovereenkomst op 1 april ondertekend door Sievinger en Winterdal. De kosten voor de erfpacht worden door de koper van de aandelen voldaan bij de directie Financiën. En ook de maatschappelijke investering wordt door Henriques gedaan, dat de zakenpartner is van Coca Cola en ook de directeur van Deschamps. Kortom, alle stukken worden aangeleverd door de kopers van de aandelen en ook alle kosten worden door hen gedekt. Arends hoeft dus helemaal niets te doen om deze erfpacht te krijgen, los van haar contacten bij de minister. Maar niet feitelijk iets tot het ontwikkelen van een plan. Op 11 mei, direct na het verleiden van de actie bij de notaris, wordt nog een resterend bedrag openstaand van ruim $110.000 voor de aandelenverkoop aan Arends overgemaakt. Nadat alles rond is, krijgt Arends haar geld dus van de kopers van de aandelen voor de gedane werkzaamheden. En zo heeft Arends met behulp van haar contacten met Sievinger de erfpacht rondgekregen en wederom een flink bedrag geïncasseerd. Arends verwijst in dit dossier Deschamps met name naar Lin. Hij zou degene zijn die het project wilde ontwikkelen met haar. Hij zou alles afgehandeld hebben met de aandelenoverdracht en hij zou alles geregeld hebben. Arends heeft volgens haar verklaring er geen bemoeienis mee gehad, maar gaat er alleen met een grote som geld vandoor. Lin ontkent deze stellingen van Arends ten zeerste. Arends heeft in het geheel niets naar voren gebracht waaruit zou moeten blijken dat Lin meer heeft gedaan dan zoeken naar een aankoop voor een koper van haar aandelen en de onderhandelingen daarin. Uit het dossier is het overigens ook niet gebleken dat het verhaal van Arends over Lin zou kloppen. Haar verhaal is mede in het licht van de werkwijze van Elenat ook verstrekt ondernemelijk. Ik kom tot de conclusie in zaak dossier Deschamps. Uit het voorgaande volgt wederom hoe het samenspel tussen Sievinger, Abat en Arends in zijn werk gaat. Hoe Arends razendsnel een erfpacht weet te krijgen middels haar contacten met Sievinger en hoe Abat meewerkt om het proces in goede banen te leiden. Wederom een samenweefsel van verdichtsels en listige kunstgrepen waarbij verdachten door hun valse hoedanigheden gezamenlijk het land Aruba oplichten en Arends een flinke winst weten te bezorgen. En ook in dit geval kan wettig en overtuigend worden bewezen dat Arends, Sievinger en Abat zich schuldig hebben gemaakt aan oplichting. En dat Arends met het indienen van de documenten waarmee zij de valsheid in geschrift heeft gepleegd, omdat zij daarmee de intentie wekte zelf een terrein te willen ontwikkelen, terwijl dat niet zo was. De rol van Winterdal kan hetzelfde als die van Richardson worden gezien, met daarbij de kanttekening dat het OM ervan uitgaat dat Winterdal ogenschijnlijk minder wetenschap had van de vennootschap waar zij zich als directeur aan verbond. Zij kan als een typische katvanger worden gezien. Zij heeft een opdracht van Arends zich als directeur laten registreren en heeft daartoe diverse aanvragen ondertekend en ingediend. Ook zij is in opdracht van Arends bedragen gaan betalen en heeft stukken opgehaald. Door haar handelen heeft zij bewust de aanmerkelijke kans aanvaard dat de te lastig gelegde feiten zouden worden gepleegd. De rol die zij heeft vervuld kan voorts als zodanig worden aangemerkt dat ook van medepleger kan worden gesproken. En om die reden kunnen de haar te lastig gelegde oplichting en valsheid in geschrift worden bewezen. Ik ga over naar zaaksdossier Damira. Of wilt u eerst een korte pauze? Het is misschien een goed moment om even te pauzeren. Ja. We gaan om, even kijken, 10 uur verder.